Wat ken Emma Klein-Velderman? Ken die van de verrassingswagen? Ja, maar dat kan ik zo, dus laat ons zien in dat er net zo irritant dan moet dromen. Ja, hier komt het. Zit een mooie kerstmuziek bij. Ja. Zo! Nou, dit efficiënt. Ja, een 12 plakje wint Jong meter precies. Dus dat zou betekenen dat zij helemaal niet uit zelf springt. Familie van Johannes Halman, 6 of 6. En dat Berber aan de bakmet. Die zien af van de verrassingswagen. Dat net, nee. Maar is dit... Nou, die in Jong meter treintje, net spant erom. Wit, Berber 12 trainen. Bij de Famkes, op een scoors. De nieuwe Friese kampioen geregistreerd. Dat is een klokstraf. Nou, Dat betekent dat Berber op mijn zo'n centimeter krijgt wel uit. ja, ik heel mooi. En Emma een heel mooi tweede plak. Gedaan. Zo! Ja, heel klokstraf. Zoutje van een mega verrassing. Wat een sprong. Iedereen dit zien we Zo. Ja. Nou, dit bent toppers, hè. Dat ze weten, het punt nou, dat ze het dan deugen, dat is super knap. Knap jongen, hè? Nou, erin mee. Juke zei van die man, ken ik. Ik gooi me richting het zien we. Ja, en Mats zal blij zijn, want ja, die denkt mooi. Ik sta 4 centimeter voor Riemer. Spannend, hè? Ja. Zo, Jochem meter 67 van Joepje Hoekstra. Dat is een dikper. Terug. Doe maar. Zo, dit is echt de wereldklasse. Hij doet het doornemen. Hij springt voorbij dat En ik baltje. zie een hele spanning. Dit is even ontlading, want dit is heel spannend. Omhelst. Maar dit is gewoon voorbij het potje. Doe maar. Hij springt je voorbij het potje. En dat baltje Zo. komt mooi op die Sierswaard-Frieten van Ja, Mats. en dit is knap, hè? Dit is springen onder druk. En nou zit Timo in de wachtrij. Daar komt die jongen misschien aan. Hij zit er. Ja, zeker. Wat een sprong. Ja, dit is voorbij. Dit is ongelooflijk. En dit is super knap. In de allerlaatste sprong. Ja, ik denk gewoon dat wij een nieuwe kampioen hebben. Giet dit oer iets 67 We in. wacht je nog even, Ooster nou. Zou dat het officieel is? Misschien loopt het baltje wel verkeerd. Voor Mats krijgen wij een afstand van 11 meter en 12 centimeter. En dat is een nieuw scoresrecord. Het is precies het scoresrecord. Ja, dat is een nieuw. Zo, wat een winnaar. En maar deze sprong wordt Mats Ja, natuurlijk. en dan giet je niet de letter in. Ja, dit is Ausprutsen, 11 meter te wetter. De broek is er. Had je samen in de...